Na een overweldigend leuk weekend op het eiland van Maurik kwamen we met zoveel materiaal thuis. En er zaten zoveel leuke bloopers en outtakes tussen dat ik het zonde vond om jullie die niet te laten zien. Dus bij deze de bloopers en outtakes van het eiland van Maurik. Glijden jullie mee? Ja, misschien wel. Ja. Even kijken. Ja, maar... Nou, nog eentje voor de heb, maar die was eigenlijk al wel goed. Nou. Woe. Moet enthousiasme in. Woe. Als er een take voorbij is, is dat natuurlijk erg fijn. Maar schijnbaar heb ik ergens een gewoonte ontwikkeld als mijn tekst er goed op staat. Dat is hem. Bedankt voor het kijken. Dat was een goeie. Ja! Hey! Een ritje op een trekschuit kan natuurlijk hartstikke leuk zijn. Maar zo'n ding is best groot en zwaar. En als je dat in je eentje moet voorbewegen, kan dat ook best moeilijk zijn. Nou, jij hebt ook zwaar gesport voor vandaag. Kan niet meer. Godverdee. Schuim staat in mijn naad. Een ontspannend boottochtje is natuurlijk de perfecte manier om de zondagochtend door te brengen. Maar als de kapitein net over een hele grote steen heen vaart als jij je outro aan het opnemen bent, dan is het lachen geblazen. Helemaal goed. Nou, als laatste naam... Pap. Oh. Oh, jezus. Ja. Ik ben helemaal nat. Ga je er over een steen heen? Of je krijgt te maken met een groep wel heel nieuwsgierige koeien. Nou, eindelijk. Ja, jullie zien het, dames en heren. Alles voor het shot. En we hebben trouwe volgers erbij. Allemaal een abonnementje nemen op parkvakanties, dames en heren. Het zijn alleen maar heren. Heren? Oh, jullie zitten op een zandbank. Nee, dat weet ook Samstra. Ja. Zoals jullie gezien hebben in de parkvideo over het eiland van Maurik, met het i'tje in de hoek kun je die nog een keertje kijken, hebben we ook de VIP karaoke-ruimte bezocht. Nou, gelukkig voor jullie hebben we daar de originele audio uit weggelaten. Maar zullen we eens kijken hoe vals die was? Komt-ie jongens, met z'n allen! Eén keer trek je de conclusie. Vriendschap is een droom. Een pakketje is groot met een dun laagje chroom. Dun laagje chroom, jongens. Heel dunnetjes jongens vandaag. Ja meneer, dit is de beste. Frans Duits, we doen het op zijn Nederlands. België. Nee, hazes. Zo. Zweet en tranen. Zijn vrienden, dag vrienden, de koek is op. Bloed, zweet en tranen, dames en heren. Hopelijk vonden jullie het leuk om weer een keer een bloopersvideo te zien. En ik lees jullie reacties, jullie raden het al, graag weer terug onder deze video. Vergeet vooral niet je gratis abonnement op parkvakanties. Laat een like achter en dan zien wij elkaar de volgende keer weer. Bedankt voor het kijken.